zijn al 2 weken verder en Samurai alleen nog niet gedropt. Ook is er handen te. Misschien is die maar rap gestopt. Of misschien had die geen inspiratie maar een writersblok. Of had die plotseling beslist van nooit niet meer een mic te rotten. Of misschien is het arsenaal aan bars eindelijk goed geput. En kut die niet meer schrijven is zijn bron volledig goed geblust. Of had die bars maar vindt hij ze niet goed genoeg. Of misschien had hij nog 200 puntjes voor de boeg en dropt die later. Of misschien had hij eventjes geen dit en is te druk in het leven zodat hij nog amper het was schrift. Misschien is hij terecht gekomen in een succesvol bedrijf en had zijn energie nog terug aan een carrière te fix. Of zoekt hij niet zoveel voeling en met play en zijn beat. Misschien is just de instrumental dat hij niet van geniet. Vindt hij de sample maar saai. Of misschien is hij geïntimideerd door de drops van tovenaren en joy. Wie weet is die verrust als tot zijn materiaal niet bij elkaar. Of is zijn mic kapot en kunt hij niet meer recorden. Misschien had hij geen hoesten voor een cijfer te droppen. Of zit hij vast in zijn verse overheuren te kloppen. Aan het einde van zijn Latijn of jelle niet meer in staat. Misschien zijn we op dat punt gekomen dat schrijven lit niet meer gaat. Of had hij schrik van de reacties op de flow in zijn tekst. Of zoet hij achter al die jaren om een keer zich gecrashed. Wie weet is hij depressief en zit hij hele dagen van zeggen zo s'avonds laat in zijn kamer te spliff. Misschien is hij achter die jaren niet meer echt creatief. Of is een ghostwriter nog maar zelden actief. Wie weet wilt hij liever het wat experimenteel. Heeft een nieuwe hobby om de rappen verveeld. Is die aan bloemschijn of wilt hij leren piano spelen. Of misschien is hij wel bezig met iets superficieel. Zoekt hij misschien een lange pauze pakken en moe maar binnen een paar jaren door wat nieuwe zware flows te wachten. Is die beu van elke maand een nieuwe frieverse drop. En peest die fuck it, ik doe het niet meer, ik zie er vanaf. Misschien is die wel een prijs op zijn dode gemak. Of misschien had hij wel niks meer voor echt over te klap. Of is hij toegetreden tot een manipulatieve secte. Of had hij toegegeven aan een innerlijke gekte. Of zoekt hij ziek in bedden liggen met corona. Misschien studeert hij wel voor een diploma. Of is hij ervan overtuigd geraakt de rap geworden het voor hem. Of kunt hij niet meer zeggen door de race knobbels op zijn stem. Ban nog dus redens waarom dit en waarom dat. Ik zou niet weten dat je zo vragen waarom dit of waarom dat. Ook ik droppen omdat ik dat al zou en beslist. En dat niet droppen niet omdat niet droppen dat is. Blia.